We gaan de binnenkabel vervangen van deze Acera 9-speed shifter. Je maakt hem even los. Je draait hem omhoog. Het kapje kun je gewoon laten zitten. Want ze hebben hier een kruisdopje gezet. Kijk. Daar zo. Raak hem niet kwijt. Die kun je er zo uitdraaien. Het dopje is eruit. En nu moet je de shifter even terugzetten. Kijken of dat zo lukt. Kijk, daar komt hij al in beeld. Ah, daar was die. En nu kan hij er zo uit. En dan kan je hem vervangen door een nieuwe kabel.